Ja, goeiemorgen. Goedemorgen. Net schrikken. Nee. Wij binnen van hier Ach, wat? Nee, hoor. en jouw vensterbank die voelt mij al op. Mijn feestenbank? En ik zit er boven jou ook al wat hingen. Maar wij wien eigenlijk wel nieuwsgierig wat er bij jou boven de bank hing. Boven de bank. Oh. Nou ja. Dan mag je even zien, hè? Maar wil wel even binnenkomen? Ja, ja. Nou, dan komen we er even in. Tuurlijk. Dan ga je ook. Ik zie hier al je creatieve dingen. Ik moet zelf eerst ook al even denken, maar het zijn al je foto's. Ah. En wat wien je aan het doen? Want ik zie dat je hier rond tafel ook van alles hebt. Diamond painting. Jo bent een creatieveling. Ja. Dat word ja. En waar komt dat wel, dat creatieve? Ja, weet ik net. Het is niet een waar kamers is, maar Want wat ga je al je maken? Want ik zie hier echt van alles. God, van alles. Ik ga van alles maken, ja. Maar het is net het mooiste van het mooiste. Maar ach, klaar, dit ga ik van de week maken. Dat vond ik wel grappig, is van een boek. Maar nou komen wij hier eigenlijk maar de vraag, wat hing het er bij jou boven de bank? Maar ja, ik waren allerlei toch wel het hoor ik wat je ziet. Ja, nou ja, dat zijn de foto's. En waar zie we boven de bank? Mijn beppensissers. En En daar zijn ze, de beppensissers, twee nog heel iets. Die ben van mijn oudste dochter, maar die, wat ze aan had, dat hier ik maken dus. Die truien samen met de namen erop en die moedjes erop. En dat vond ik wel leuk. Ja, die ben nooit 20 jaar, maar dat is nog steeds wel leuk. Dat bloot ik wel wat hingen, denk ik. Maar wat heerlijk dat je hier zo'n formaatje kennen. Ja, toch? Ja. Ja.